Deze uitzending gaat over het proces van een mountainbike-route. Sommige mensen denken dat dat een kort proces is, maar het tegendeel is waar. Het kan jaren duren. Ik denk dat het langste traject 6 jaar is geweest bij de routes die ik heb aangelegd. Dus er worden heel veel verschillende stappen doornomen. En ik wil jullie een klein beetje meenemen in welke stappen er allemaal doornomen worden. De eerste is natuurlijk dat er een initiatief moet komen. Er moet iemand zijn die het initiatief neemt. Dat kunnen lokale mountainbikers zijn. Andere keer is het een gemeente of een routebureau. En een enkele keer ook wel een terreinbeheerder. De volgende stap is natuurlijk dat er dan onvermijdelijk financiering moet komen. Het merendeel van de keren wordt het gefinancierd door gemeente of provincie. Dus als je ergens aan wil kloppen, dan is dat de plek waar je moet beginnen. Er is natuurlijk altijd een gebied en wat ik dan altijd probeer is om met een aantal belangrijke terreineigenaren in gesprek te komen. Dus dat is bijvoorbeeld een natuurmonument of een staatsbosbeheer of een provinciaal landschap. En dan ga ik naar ze toe en de eerste vraag is van, wil je meewerken aan een mountainbike-route? En als het antwoord ja is, dan is mijn eerste vraag van... tweede vraag dus eigenlijk, welke gebieden mogen we niet komen? En welke gebieden liggen wel kansen? Ik noem dat altijd maar go, no-go gebieden, want het heeft natuurlijk geen zin om in die no-go gebieden te gaan zoeken. En vaak zijn die no-go gebieden die bijvoorbeeld heel druk zijn met wandelaars of loslopende honden. Maar vaak zijn dat natuurlijk de kwetsbare gebieden voor de natuur die daar beschermd moet worden. De volgende stap is dat we een soort wensroute gaan opstellen. Dus dat is nog niet gekeken naar archeologie en ecologie, maar van wat zouden we vanuit het mountainbiken heel graag willen. Ten eerste kijk ik dan naar de lokale mountainbikers. Soms hebben die al wel een globale route op papier gezet. Maar dan ga ik ook veldverkenningen doen, maar ook een deskstudie. Er zijn allerlei websites die mij helpen, rapporten, noem maar op. En daarvan wil ik nou eventjes een paar aan jullie laten zien, zodat jullie een beetje een idee hebben waar je de informatie vandaan haalt. Wat zijn nou de aspecten waar je rekening mee houdt? Natuurlijk ten eerste flora en fauna. En dan een hele belangrijke is het bijvoorbeeld een Natura 2000 gebied. Er is een website, die heet natura2000.nl en daar staan al die Natura 2000 gebieden in. En die Natura 2000 gebieden is eigenlijk het Europese netwerk van natuurgebieden. En daar is de zwaarste bescherming, ligt daarop. Dus altijd belangrijk om dat te bekijken. Dat laat ik eventjes zien. Hier hebben we die website van die Natura 2000 gebieden. Je ziet links zie je de provincies. Ik klik eventjes. We zitten hier bij Specialized in Arnhem, dus we pakken eventjes Gelderland erbij. En dan zie je op de kaart al waar de Natura 2000 gebieden liggen. En dan zie je één hele grote vlek, dat is de Veluwe natuurlijk. Wij zitten hier helemaal in het zuidelijkste puntje. Dan weet je dat het een Natura 2000 gebied is. Wat dan vervolgens belangrijk is om te weten van waar liggen de beschermde habitats, dat zijn eigenlijk de natuurtypen, en welke soorten zijn er beschermd binnen Natura 2000. Ga ik even naar een andere website en dan zoomen we eventjes in. Hier hebben we Oosterbeek, even kijken. Wij zitten in dit gebied bij Specialized. En dan zie je dus dat aan de kleurtjes zie je dat daar een beschermd habitat is. Daar klik ik eventjes op. En dan zien we dat beuken-eikenbos is, wat een bescherming gebiedt. Het wil nog niet zeggen dat je niet een mountainbike route door het beschermd habitat heen mag leggen. Maar het maakt het er niet eenvoudiger op. Ik weet toevallig uit mijn hoofd zo dat de zwarte specht is een beschermde soort. Dus op het moment dat je in een habitat zit van zwarte specht moet je ook gaan oppassen. Dus dit zijn zaken die van tevoren allemaal opgezocht worden. Ik heb net Natura 2000 laten zien. Dat zijn niet de enige gebieden waar extra bescherming is. Ook het Nederlands Natuurnetwerk, dus dat moet je ook altijd checken.
Maar even afgezien van die speciale bescherming zijn er talloze planten en dieren die beschermd zijn. En die zijn beschermd binnen de wet natuurbescherming. En dat is een serieuze wet, dus overtredingen daarvan worden zwaar bestraft. Dus pas daarmee op. Je wil sowieso niet dat een mountainbikeroute negatieve consequenties heeft voor flora en fauna. Maar je wil al helemaal niet dat je achteraf juridisch in de problemen komt. Flora en fauna dus belangrijk aandachtspunt, maar ook eentje die ik zelf ook heel erg belangrijk vind is het erfgoed, is cultuurhistorie in bossen. Het is ook een beetje een dingetje waar ik wel iets mee heb. Ik heb daar ooit nog eens een boek over geschreven, historische boselementen. Dus als je het interessant vindt om wat meer te weten over erfgoed in bossen, deze is nog te koop bij Stichting ProBos voor €15. Maar het is ook altijd iets waar we naar kijken. En het is dan cultuurhistorie, maar ook archeologie. En die archeologie, daar zit ook weer wetgeving achter. Dus daar moet je ook altijd goed op letten, dat je die wetten niet overtreedt. Er zijn honderden verschillende historische boselementen. Er zijn bijvoorbeeld heel veel boswallen, ook ooit een boekje over geschreven, hartstikke leuk. En je wil gewoon niet dat een boswal uit de 17e eeuw beschadigd raakt door een mountainbikeroute. Dus daar houden we ook rekening mee. Dus bij die wensroutes gaan we daar ook allemaal in beeld brengen. Wat ik vooraf ook in beeld breng is de bodem, natuurlijk van belang. Hier zie je de bodemkaart. Ik heb weer de plek hier in Arnhem uitgekozen. En dan zie je hier aan de onderkant de kleien, dat is van de Rijn, zeg maar. En hierboven zitten we op de stuwwal van de Veluwe. Dan weet je ook een beetje wat je te wachten staat. Zal de route mul worden, zal die modderig worden, noem maar op. En is ook van belang voor de waterhuishouding. Je wil dat je route natuurlijk zo droog mogelijk blijft. Dus gebruik je ook wel hoogtekaarten, bodemkaarten. En je kijkt ook zeker in het veld. Soms kan ik aan de vegetatie al zien dat het een nat gebied is. Een heel bekende soort is bijvoorbeeld pitrus. Als ik die zie, dan weet ik van, hier moet ik oppassen, want hier is het nat. Dus we hebben nu flora, fauna, cultuurhistorie, bodem, waterhuishouding gehad. Maar hoogteverschillen, die wil je natuurlijk ook in kaart brengen. Want waar liggen de interessante gebieden om te gaan mountainbiken? En daar gebruik ik altijd de AHN voor. Dat staat voor Actueel Hoogtebestand Nederland. Gaan we bijvoorbeeld naar Rijssen toe. Iedereen die de route Rijssen wel eens heeft gereden, die weet dat het daar enorm op en af gaat. Geen grote klimmen, maar allemaal van die kleine kuilen waar je doorheen gaat. Dat komt omdat daar een steenfabriek heeft gezeten en die heeft overal weer dat leem gewonnen. Nou, dat kan je bijvoorbeeld heel mooi zien hier op de kaart. Hier gaan we naartoe en dan zie je allemaal die leemkuilen liggen waar de route ook doorheen slingert. En in het andere gebied kan je zien dat je hier heel mooi de kuilen en zo in op kan zoeken. En dat heb ik ook gedaan. En elke keer van, waar liggen hoogteverschillen? Is het daar interessant om te mountainbiken? Kan dat wel qua ecologie en noem maar op. Het is altijd weer zoeken naar die balans tussen die verschillende factoren. Maar de AHN is ook heel leuk om cultuurhistorie op te sporen. Dit is bij Lunteren in de buurt. En als je heel goed kijkt, ga je er met de cursor overheen, dan zie je van die lijnen hier lopen. En dat zijn raadakkers, dat zijn prehistorische akkers waar ze alles wat ze niet konden gebruiken op walletjes legden. En dan tussen die walletjes waren ze dan akkerbouw aan het bedrijven. Dit kan je in het veld niet zien, kan je alleen maar op de AHN zien. Alleen het is wel een plek waar je dan niet een singletrack doorheen wil gaan bouwen. Want dan zou je dus die raadakkers, Celtic Fields worden ze ook wel genoemd, zou je beschadigen en dat wil je niet. Dus die AHN is iets waar ik ontzettend veel gebruik. Het is echt ook interessant om daar eens voor je eigen omgeving eens op te neuzen om te kijken wat er allemaal zoal te vinden is. Op basis van je deskstudies, je veldverkenningen en de ideeën van de lokale mountainbikers heb je dan een wensroute opgesteld. En die moet je dan natuurlijk gaan bespreken met de terreineigenaren. Want die bepalen wat wel en wat niet mag. Maar dan moet je eerst weten wie eigenaar is van welk stuk bos. Nou, soms weten de lokale mountainbikers van wie een bepaald stuk bos is. Ik krijg ook heel vaak de eigenaren door van de gemeente. Dat zoeken ze dan op in het kadaster.
Nou, soms is het nodig dat je zelf eens een keer wat opvraagt en ik laat eventjes zien hoe je dat kan doen. Nou, hier hebben we op kadastralekaart.com zoek je het op. Je kunt aanklikken. Als je iets verder inzoomt, dan zie je alle kadastrale percelen binnen de zwarte lijntjes. Nou, we zitten hier in dit gebouw. Nou, dan zie je dat dit een bepaald perceel is en dan kun je dat opvragen wie de eigenaar is. Kost je wel €9,95 per kadastraal perceel, dus het kan enorm in de papieren lopen. Dus probeer het eerst op een andere manier te regelen. Op een gegeven moment weet je van wie welk bos is en dan moet je met die betreffende persoon gaan praten. Gaat hij meewerken? Gaat hij niet meewerken? Wil hij het anders hebben? Nou, op het moment dat hij het anders wil hebben of dat hij niet mee wil werken, dan moet je weer terug naar je ontwerp. Moet je gaan aanpassen, weer veldverkenningen doen, misschien nog weer eventjes wat kaartstudie. En zo gaat het eigenlijk voor en achteruit, totdat je op een gegeven moment een ontwerp hebt waar alle eigenaren mee akkoord zijn. De volgende stap is dat je een onafhankelijke ecoloog laat kijken naar je ontwerp. Ik ben zelf ecologisch opgeleid, dus ik ben de eerste ecoloog die ernaar kijkt. Als je contact hebt met terreineigenaren, kijkt daar ook heel vaak een ecoloog naar. Bijvoorbeeld als je staatsbosbeheer of natuurmonument of het Geldersch Landschap hebt, dan zal hun ecoloog altijd kijken naar het ontwerp. Dus dat is de tweede ecoloog en dit wordt de derde ecoloog. En later krijgen we van de provincie nog weer een ecoloog die ernaar kijkt. Dus we gaan niet over één nacht ijs wat betreft flora en fauna. Nou, ik laat eventjes bijvoorbeeld een quickscan zien die we recent hebben gemaakt. Dit is een ecologische quickscan van de mountainbikeroute Soest. En zoals je misschien hier kunt zien is dat een rapport van 68 pagina's. Ze worden alsmaar dikker en dikker. Je wil aan alle soorten je aandacht besteden om te laten zien dat je alles heel zorgvuldig hebt gedaan bij die mountainbikeroute. Want dat is echt cruciaal. Nou, ik laat even één voorbeeldje zien van wat we daar bijvoorbeeld in doen. Wat zo'n ecoloog doet, die kijkt naar de nationale database flora en fauna. En wij noemen dat ook wel stippenkaarten en dat zijn allemaal waarnemingen van soorten. Hier heb je bijvoorbeeld eentje van de zandhagedis. Al die stippen, daar is een zandhagedis gezien. En dan weet je dus ook wat belangrijke gebieden zijn voor zandhagedissen. En daar wil je dus met je mountainbikeroute wil je daar wegblijven. Nou, en zo kijken we naar allerlei soorten van wat komt er voor in dat terrein. En dat gebeurt dus enerzijds op basis van die nationale Nederlandse database flora en fauna, maar ook van veldverkenningen van die onafhankelijke ecoloog. Wat zit er en hoe kunnen we ervoor zorgen dat er geen negatieve effecten optreden. En dat is ook met flora en fauna het geval, of met fauna het geval. Dus we kijken overal naar. En soms komen we tot de conclusie op basis van de quickscan dat er misschien een single track niet makkelijk ligt. Dus dan hebben we eigenlijk een definitieve ontwerp, maar die gaan we dan toch nog weer aanpassen en zorgen dat we geen negatieve consequenties hebben voor flora en fauna. Ja, en dan is het eigenlijk wel het definitieve ontwerp of er moet in de omgevingsvergunning nog wat naar voren komen. En dat is dan ook de volgende stap, een omgevingsvergunning aanvragen. Een omgevingsvergunning die vraag je aan via het omgevingsloket. Ik kan eventjes laten zien hoe dat in zijn werk gaat. Ik heb daar een inlogcode, een e-herkenning heb ik daarvoor als bedrijf. En dan kom je uiteindelijk na een boel geklik, kom je uit op het omgevingsloket en dan zie je hier al nieuwe aanvraagmelding. En zo word je eigenlijk door het hele invulformulier meegenomen. Er zijn allerlei zaken die je mee moet sturen. Natuurlijk een kaart van het ontwerp, de werkwijze, hoe ga je je single track aanleggen. Dat heb ik een standaard document voor gemaakt. De quickscan moet je meesturen. In toenemende mate maak ik ook een ecologisch werkprotocol. Hoe gaan we om in de aanleg, zodat we zo min mogelijk verstorend zijn. Noem maar op. Kan ook een archeologisch werkprotocol nodig zijn, afhankelijk van hoe de verwachtingen zijn voor archeologie.
En soms moet je ook nog een document maken over de landschappelijke impact. Dus een heleboel documenten die je daarvoor voor moet hebben. Dan stuur je hem op. En dan duurt het nog, afhankelijk van welke procedure wordt gevolgd, 3 tot 6 maanden voordat je een omgevingsvergunning hebt. Je hebt ook een omgevingsvergunning aangevraagd bij de gemeente, maar zeker als een mountainbike route ook in Natura 2000 gebied ligt, dan moet ook de provincie daarbij betrokken worden. In principe doet de gemeente dat, via die omgevingsvergunning. En dan moet een verklaring van geen bedenkingen worden aangevraagd bij de provincie. En dan gaat er dus nog een provinciale ecoloog kijken of de route geen negatieve consequenties heeft. Dus dat is inderdaad dan de 4e ecoloog. En soms zijn het er nog wel wat meer die naar het plan kijken voordat je het helemaal rond hebt. En dan uiteindelijk heb je die omgevingsvergunning te pakken en hopen dat er dan geen bezwarenprocedures gaan lopen, want dat kan nog weer maanden duren. En dan uiteindelijk kan je gaan aanleggen. En wat ik zeg, dat is vaak een proces van jaren.